Well, I believe it's very Frisian, but I believe there's an ice skating tour through 11 cities, and I think what was appealing about Liciana's design was that she took something existing, this medal that you get at the end of this tour, and she created something contemporary. She kind of updated it. Het gaat dus om een Alfstede-kruiske. Het idee waarmee de 11-jarige Lisanne de ontwerpwedstrijd won. Haar idee was kiezen uit zo'n 600 instuurings. Wel bijzonder. Bijzonder, dat maak je net heel vaak mee. En hoe kwam het op het idee om dit te maken? Nou, ik zit zelf op reetrieden en ik wil graag letter zelf ik de Elfsteden rieden. Dus daar ben ik er wat op kwam. Whenever anybody else designs something for you to create, it's a new challenge. You know, usually when you design something yourself, you play on your own strengths or you try something new out. But when somebody else designs it, you have to completely change the way you think about creating something. And one thing we notice about the way the children design is it's a lot more free. Some of the ideas they come up with is something that we'd never think of. So it's a really nice way to work. De wedstrijd is een onderdeel van het Zandsculpturenfestival. Und nota bezochten meer dan 24.000 mensen het evenement. Voor de organisatie genoeg reden om waarom te komen naar Snits. Nou, we zijn dit jaar voor het eerst in Sneek, maar we hopen en verwachten volgend jaar absoluut hier weer te zijn. Ook weer met het Nederlands kampioenschap. De Zandsculpturen binnen nog maar 1 september te beginnen. Daarna wordt de 100.000 kilo zand oprommen. Er komt een grote bulldozer en die legt ze allemaal om. Het zand slaan wij op en daar kunnen wij volgend jaar weer nieuwe sculpturen van maken.